Ja, dit is dus Imaginarium Festival. En dat is eigenlijk, ja, zoals je het al een beetje hebt beleefd toen je binnenkwam, gewoon een sprookje waar je inwandelt. Dit is eigenlijk meer een plek, iedereen ja, die geniet eigenlijk ook van elkaar, zeg maar, qua kleren. En we hebben een slagzin Be Easy and Free. En dat komt hier ook heel duidelijk naar voren. Je hebt, het maakt niet uit wie je bent hier gewoon eigenlijk jezelf of juist iemand anders. Maar je past gewoon in het geheel en alles heel vredelievend en ja, gemoedelijk. Ja, het zweten. Ja, hoe gaat het? Nou, het gaat wel goed. Ja? Ik ben echt flink op mijn hand geraakt. Dus, nou ja, ijspekje eromheen en dan gaat het wel weer. Maar dit gaat echt wel serieus. Ja, zeker. Het is echt een flinke sport. Het, is, ja, het lijkt op schermen, maar het is echt wel even wat harder eraan toe. Je hebt ook goede bescherming voor nodig. Je ziet het helemaal ingepakt. Dus dat is ook wel nodig. Maar zelfs dan word je op plekken geraakt waarvan je denkt, van, nou, dat had niet geraakt moeten worden. Ja, het is gewoon prachtig om in ieder geval met de historie bezig te gaan. Wat wij echt doen is het vechten volgens de oude manuscripten, zoals ze vroeger ook opgeschreven werden. Het juridisch duel. Dat zorgt ervoor dat wij niet op een filmmanier vechten, zoals je ziet dat heen en weer slaan. Maar veel meer op de technieken die ze toen de tijd ook gebruikten. En dan ziet het vechten ook er heel anders uit. En nou? Even bekomen? Ja, moet straks nog een paar rondes. Dus. Maar dat komt goed. Ja? Ja. Crazy horses singing songs. Lead me think about where we come from. Ik help zelf de laatste jaren vooral mijn decoratie en de ontleding van het festival. En tijdens het festival zelf dan stink je wat bij de attracties. Wie verbouwen in het kampement. Hier, Ja, de blues die sliep. ik sliep hier van oude wijze en blow je vannacht nog. En dan morgen speel weer in de auto en dan maken we de echte wereld weer even in. En dan... En dan ben je in een gewoon huis. Ik ben hier wel in een gewoon huis, ja. ja. Ik heb gewoon een huis, mijn tuin en slepkamers en zo. Maar ja, in de simmer dan ben ik een soort op dit soort festivals te vinden. Wat is dat fantasy dan? Wat is dat? Het is even uit de gekte van een gewone verhaal stappen. De kist op zo'n expressief mogelijke manier die zelfs wezen, zonder dat er toch een oor raar is, jongen, wist. Er is net een oordeel. Dit is dan een beetje gebaseerd op Vikingtijd. Ik heb een after-apocalyptic setje en ik heb een steampunk set. En zo kan ik in alle verschillende rollengroepen het verdwijnen in een fantasiewereld. Dat heb ik altijd wel heel interessant vond. En ja, zelf kleermaatje en accessoires en ja, gewoon de creativiteit uitdragen. En dat had ik mijn hele leven in mijn hand. Ja. Maar daar viel je dan fijn bij? Wat is het? Ik viel me daar heel goed bij. Ja. Ik vind het contact met je hier mij meestal altijd veel makkelijker als dat ik dat in het echte leven vind. We zitten in Bedaard. Daar hebben we een hele grote ijsbaan en daar hebben wij ons clubhuis. En daar zitten wij 2-3 keer in de week. Oké, maar dan ren je ook er extra bij met het... Nee, dan net. Dan Nee? hebben wij, we zijn nou op een festival. Ja. En ons team, ons middeleeuws team, die heeft mij ook uitgenodigd om daarvoor te komen.
Ja, dan ben ik toch een beetje mee, man. Ik wilde nooit om mij doen, maar ik doe het nou wel. Ja, ik doe het nou wel. Ja. Ik vind het geweldig. Ja, ik vind het wel geweldig. Ik heb gewoon dat ik de kast hier ben getrokken en ik heb pakt wat ik hier. Ja? Maar toen heeft dit in de kast hingen? Meestal wel. Nou, ik heb van vorige jaar heb ik het nog langzamerhand opsparren en dan wordt het op een gegeven moment wel wat. Ik vind het wel leuk om te prutsen. Ik ga die dingen zelf maken. De keepers zelf maken, de stok natuurlijk. Dit is voor heling. Als dan ergens bij de lons valt, dan kun je het terug in jitten, wist er beter. En ik heb hier nog wat poeders. Ja, deze mengel voor de show, hè? Maar daar kies er wel een mooi verhaal bij bedenken. Als het echt goed is voorbereid, dan is er een heel verhaal bij. Ja, ik ben hier nou met mijn familie. We hebben al wel wat creatiefs erin. Mijn zusje die heeft een heel kostuum maken, een veer en vleugels erbij. Die ringt direct nergens om. Nou, wij doen dit al een aantal jaren. Dus elke keer wordt een groter kostuum wordt er meer rond in en dan breidt de groep ook uit. Dus nu hebben we maar een aardig groter clubje heen gewoon. En dat toch wel elke keer zo wat. Ja? Ja. Maar hoe kom je hem dus daarbij dan? Is familie die woont hier vlak in de buurt. Dus die wist niet ervan en die zou een keer een keertje mooi komen. En zij is dit begonnen en toen ben ik als eerste een keertje als 11 gegaan. Hier een heel kostuum maken. Ik denk dat ik hier of het zien wie op het moment. Nou ja, nou ben we weer weg. En nou best? Nog een keer? Hoe oud ben je nou? Een jochentje. Oh. Maar daar heb ik van die flesjes als die broer. Ja, klopt. Die flesjes zijn meer graansoorten en planten. Oh. Hij gaat van de helingen, ik kan beter vleien. Ja, ieder zei zijn eigen ding. Het is echt die zelfwijzer. Je krijgt het ons wat in de normale maatschappij krijgt wat als raar zoen wordt. Dat is hier normaal. Als die net verkleed komt, dan is er raar bij eigenlijk. Oh, sorry. Van krijgt mijn hoed op. Maar verwacht je zeker dat ik iets angstachtig ga doen, of niet? Dat ga ik lekker niet doen.